Vandaag gaan we lekkere en gezonde volkorenbloem wafels maken met kaneel en honing. Wat gaan we hiervoor gebruiken? 380 gram volkorenmeel en ook 380 milliliter melk. 1 eetlepeltje kaneel, het mag een grote eetlepel zijn, 1 eetlepel bakpoeder, 50 milliliter zonnebloemolie. Dan gaan we nog een 3 goede scheppen eetlepels honing gebruiken en 2 eieren. Wat gaan we nu doen? Het enige wat we hoeven te doen is de droge en de natte ingrediënten samenvoegen. Wat ben ik nog vergeten daarnet te vernoemen? Dat is ons zout. Dus we gaan er ook nog een snufje zout bij doen. Zo, dus het beslag dat we hebben, dat is eigenlijk een soort van pannenkoekenbeslag van dikte. En nu gaan we dus het wafelijzer opwarmen. Ik gebruik een bakspray. Zo, het invetten hoeft ook maar de eerste keer te gebeuren, daarna is dit niet meer nodig.